Ik praat met Timo en Gerben over meisjes. Maar ja, we praten ook over voetbal. En we praten over auto's. En we praten over films. Hij is af en toe heel erg druk. Wonen jullie samen hier in Van Rij? Ja. Peter en ik wonen in één huis. Wat doen jullie samen zoal? Elkaar een beetje helpen als het nodig is? Ja, als het nodig is wel, ja. En gezamenlijk eten. Oh, dat is wel gezellig. Ja. In Den Haag hebben ze besloten dat de mijn gesloten gaat worden. Dus hou er maar rekening mee dat je binnenkort met vervroegd pensioen gaat. Wat was het dan, hè? Maar Louis, je werkt al bijna 25 jaar hier. Dus even kijken of we wat voor jou kunnen regelen. Praat daar maar thuis eens over, dan krijg je daar nog bericht van. Het baanvak van 12 kilometer lang, dat van Simpelveld naar Kerkrade en Schaarsberg loopt, is de roemruchte miljoenenlijn. Er is heel wat te doen geweest rond de aanleg ervan. Maar liefst 7 jaren van politiek getouwtrek en eigen belang van de gemeente gingen aan de bouw vooraf.